Compartimentsdwarren bleven zo volle mogelijk dicht. Bewenners die het norovirus ha, maar op haar nadelings bleven. Nieuw-Tautenburg is dit hier voor de tweede keer getroffen door het norovirus. Maar dat is het afval, denken ze. Ze had nog neer jeder hoorn. Die klachten uiten zich met name in misselijkheid, braken, hoofdpijn, diarree. En sommige mensen hebben meerdere verschijnselen, en sommigen hebben ook alleen maar bijvoorbeeld braken of alleen maar misselijkheid. Hoe slim is dat virus? Is dat bedreigend voor het leven? Nee, dat valt op zich wel mee. Het is gewoon lastig, het is vervelend. Je bent er 1 of 2 dagen, kun je er even flink ziek van zijn. Personeel werkt het nou extra hygiënisch en er wordt vaker schoonmaken. Zieke maaiwerkers kunnen nog correct vervangen worden zonder dat er gaten in de roosters vallen. Activiteiten van de bewoners binnen voor eerst zijn of uitsteld. Zo bloot de kapel snijden ek leeg. Vervelend voor bewoners die het al geen bezit te krijgen. De een heeft er wat meer last van dan de ander natuurlijk. Maar het geeft ook wel weer een bepaald gevoel van jongens, we staan er met elkaar voor. En je ziet ook medewerkers die anders een andere rol hebben. Die helpen nu ook wat meer mee in de zorg. En het geeft ook wel weer een gevoel van verbroedering of zo. En met elkaar moeten we de tijd even door. En de maatregelen die we afgekondigd hebben, daarvan merken we ook dat het gewoon effect heeft. Vliene weekong dutsen ze het virus nooit nemen van een kweek bij een zieke bewoner. Het slimste liep het intussen voorbij. Man, je komt het zo neem de uitbraakpreventieteam bij een oor. Zo hoop je dat ze dan de maatregels versoepelen kunnen.